Welkom in de Venlose Sint-Martinuskerk. U bevindt zich in de oudste, nog in gebruik zijnde Rooms-Katholieke kerk van Venlo. Op deze plaats staat al meer dan 1000 jaar een kerkgebouw. Boven de hoofdingang in de toren is in basrelief een beeld van Sint Martinus aangebracht. Het is in 1952 door Charles Vos ontworpen en uitgevoerd. Als u binnenkomt, hebt u meteen aan uw rechterhand het beeld van Onze Lieve Vrouw Ingendael. Het is een vrij recent devotiebeeld van de hand van een Venlonaar die houtsnijden als hobby heeft. Het beeld houdt de herinnering levend aan Onze Lieve Vrouw van Ingendael, die eertijds in een kapel op het kerkhof werd aangeroepen. Het kruisbeeld is van de hand van Gregorius Schiessler, die in 1618 het Venlose burgerrecht verwierf en die overleed in 1636. Opvallend aan dit kruisbeeld is de sterk naturalistische vormentaal waarin het corpus van de gestorven Jezus is uitgevoerd. Het eikenhouten koorhek dateert waarschijnlijk uit hetzelfde jaar als de doopvont, 1621. Het is één van de 2 behouden inventarisstukken in de laat-renaissance vroeg barokke stijl. De architraaf is versierd met de gebeeldhouwde symbolen van de 4 evangelisten, geflankeerd door de stadswapens van Maastricht en Venlo. De doopvont uit 1621 is door de Venlose geelgieter Herman Potgieter voor 2000 gulden kleefs naar het ontwerp van Gregorius Schiessler gegoten. Op het met knorren en graveerwerk versierde deksel is tussen de zuiltjes de doop van Jezus in de Jordaan door Johannes de Doper uitgebeeld. Deze beeldjes zijn verguld. Bovenop de middenzuil blikt God de Vader neer op dit tafereel met de woorden: "Dit is mijn Zoon, mijn welbeminde." Het Mariaretabel, gezien over het kleinere Sint-Martinusaltaar, staat op de oude grafzerk van het familiegraf van de familie van Oeyen. De zerk is uit de late 15e of vroege 16e eeuw. Het bronzen retabel, gemaakt door het atelier Brom in Utrecht, is geplaatst in het voorjaar van 1958. Het beeld in het midden is een Pietà uit het begin van de 16e eeuw. De medaillons tegen het bronzen bladwerk van de gesloten rozentuin zijn aanroepingen uit de litanie van Loreto, die eertijds na elke rozenkrans gebeden werd. Het retabel op het vroegere hoofdaltaar is een neogotisch passieretabel uit het atelier van Ferdinand Langenberg in Gogh. Het is ontworpen door kapelaan Jozef Windhausen en tussen 1898 en 1901 vervaardigd. Ruim 140 eikenhouten, gepolychromeerde en bladgoud vergulde beeldjes vertellen aan de linkerkant het passieverhaal. Rechts staan de scènes na Jezus' dood, zoals de verrijzenis, de hemelvaart en Pinksteren. Centraal staan de 2 grote beeldblokken met de kruisiging en het laatste avondmaal. Door het gebruik van maaswerk op 3 afstanden, en matte en glanzende vergulding, wordt de indruk van een enorme diepte in de beeldscènes opgeroepen. Alle details zijn tot in de uiterste perfectie uitgevoerd.
De koorbanken, 2x13 zetels, zijn vervaardigd van eikenhout en geplaatst circa 1490. De beelden in basrelief aan de wangen, de zijkanten, zijn, zoals bijvoorbeeld aan Blasius en de gedaanteverandering van Jezus op de berg Tabor goed te zien is, zeer plastisch en met liefde voor detail uitgevoerd. Ook de originele misericordes zijn zeer fraai gesneden. Het sacramentsaltaar heeft links en rechts van het tabernakel, dat de datum 1 november 1914 draagt, 2 schijnpredella's met de symbolen van het altaarsacrament. Ze zijn in 1923 door Venlonaren geschonken en werden vervaardigd door Robert Dawen, die toen op de Parade zijn atelier en woonhuis had. De godslamp is een koperen ballon, gedragen door een koperen adelaar. Het geheel is ongeveer in 1900 aangebracht. De eikenhouten communiebank uit het midden van de 18e eeuw vertoont in haar ajuursnijwerk symbolen van het altaarsacrament, de kelk, de druiven met de ranken en de korenaren. Engelenkopjes symboliseren de verheven functie en heiligheid van het geheel. Het orgel, gebouwd door de firma Verschuren uit Heidhuizen en Kerstmis 1952 ingewijd, is een prachtig concertorgel. Het heeft 4 werken met een dispositie van 50 registers. De schitterende eikenhouten preekstoel is een Vlaams kunstwerk dat ongeveer 1705 werd geplaatst. De preekstoel verbeeldt onze moeder de Heilige Kerk, die de boodschap van Jezus, zoals die door de 4 evangelisten is overgeleverd, verkondigt. Tijdens die verkondiging openen de engelen het hemelgewelf en verschijnt de Heilige Geest in de gedaante van een duif. Vanuit de hemel kijkt de koningin des hemels naar haar mensen. Onder aan de trap, bedoeld als hemelladder, staan 2 vrouwenfiguren als zinnebeelden voor de theologische deugden. Engeltjes verwijzen ook hier naar het heilige en sacrale karakter. Modern in dit gotische kerkinterieur is het glazen altaar met de lezenaar uit 2007. Het is een werk van de Venlose kunstenaar Peter Verheijden. In het altaar staat het Sint-Martinus schrijn van de hand van L. Duzé uit 1962. In het schrijn, dat geïnspireerd is op de middeleeuwse reliekschrijnen, zou zich een stukje van de mantel van Sint Martinus bevinden. Het Marianum van de meester van Elslo. Het gepolychromeerde eikenhouten beeld uit circa 1525 toont Maria staande op de maansikkel met Jezus, die ze druiven, het symbool van eeuwig leven, aanbiedt. Sint Martinus te paard die zijn mantel deelt. Dit beeld is in het eerste kwart van de 17e eeuw gemaakt
door Gregorius Schiesler. Met dit beeld van Sint Omerte nemen we afscheid van onze Venlose Sint Martinuskerk. Graag tot ziens.